De vrek. Dot en duiten, stops in de grond. Boterkleuten, smulten in de mond. Berg ducaten, zakken zwoer van het gooit. Samen praten, de schepen en de schoot. Gluur voorzichtig, heft ervoor met spoed. Tel hem zichtig, sloot de deur wel goed. Grijns en grinnik, grabbel in de kist. Die zo slummerik, dat geen in de handen het wist. Roof en woeker, brachten dicht dat geld. Vuile vloker in de nacht op het veld. Snel geslonken is het lief tot drek. Hel en vonken is het loen en zwek. Dik afrit zich de duivel eraan. Welste beter, geeft een armen aan.